We gaan verder met ons nieuws, want de Limburgse moslims die volgend jaar een schaap willen slachten voor het offerfeest, hebben een groot probleem. Want de Vlaamse overheid verbiedt vanaf 2015 het onverdoofd slachten op tijdelijke slachtvloeren. En je kan alleen nog terecht op erkende slachtvloeren. Maar er is een heel groot probleem. Limburg telt op dit moment geen enkele erkende slachtplaats. Ik heb nooit meer vragen gehad over het offerfeest dan nu. Er is maar één gespreksonderwerp aan de Turkse moskee in Meulenberg bij Houthalen-Helchteren. De beslissing van Ben Wijts, Vlaams minister voor Dierenwelzijn, om de tijdelijke slachtvloeren volgend jaar te verbieden. De Limburgse moslims zijn misnoegd. Ja, wij betreuren de beslissing van de minister, omdat het eenzijdig zonder overleg met de moslimgemeenschap is genomen. Het minste wat je kan doen is vragen om mee in een overleg, mee in dialoog, mee in gesprek, komt tot een oplossing die werkbaar is voor iedereen. Vorig jaar werden er in Limburg 3600 schapen onverdoofd geslacht voor het offerfeest. En dat op 17 tijdelijke slachtvloeren. Vanaf 2015 mag dat enkel nog in erkende slachthuizen. Maar daar stelt zich al een tweede probleem. Onze provincie telt 5 erkende slachthuizen, maar in geen daarvan worden schapen geslacht. Dat is dan nog een tweede drama eerlijk gezegd, want je krijgt gewoon in Limburg een chaos. Enerzijds gaat je een economische gevolgen hebben dat de plaatselijke schapenhandelaars geen dieren kunnen verkopen. En anderzijds gaan de mensen ofwel een eigen plan trekken, wat dan natuurlijk voor de gemeentelijke diensten nog een extra inspanning gaat leveren. Er moet dus iets gebeuren, zegt de moslimgemeenschap. Zo kan de Vlaamse overheid bijvoorbeeld meer middelen geven aan de erkende slachthuizen, zoals deze in Maasmechelen. Of je kan als moslim ergens anders een schaap laten slachten. Tot deze jaar heb ik altijd een buitenland geslacht. Ik stuurde mijn geld op via de verenigingen die dat regelden. Maar deze jaar had ik besloten om hier in België te slachten. Mustafa Aitar dringt aan op een alternatief tegen volgend jaar. Anders is hij bereid om de tijdelijke slachtvloeren toch te behouden. Kijk, ik heb liever een gestructureerde, georganiseerde slachtinrichting dan een chaos dat we achterna allemaal moeten oplossen. En dat er misschien nog niets ten goede voor niemand komt. Over 3 weken, op 4 oktober, vieren 50.000 Limburgse moslims het offerfeest. Voorlopig nog op 1 van de 17 tijdelijke slachtvloeren.